Zo vaak maakt je clubs gebruik van de najaarsreceptie om er een good night show van te maken. Zei ik, juster. Maar plots is daar Sander van der Heijden. De man die zo populair is bij de supporters. De man die de bijnaam God kregen had. Die man is het zet. Cambuur wil namelijk pas in maart of april praten over contractverlenging. Maar daar wil Sander van der Heijden net op wachten. Nee, ik kan er niet op wachten, nee. En ik snap heel goed dat de club dat beleid heeft. Dat is ook even goede vrienden, daar is helemaal geen verkeerd woord over. Alleen je moet ook altijd aan jezelf denken en de club denkt aan de club en dat is ook terecht. Alleen ja, ik heb wel zoiets van ik moet ook mijn huishouden betalen en noem alles maar op. Dus dan ga je verder kijken. En goed, en dat is toen ook zo besproken. En nu ben ik ook verder aan het kijken, ja. Is dit die laatste seizoen bij Cambuur? Zoals het nou staat wel, ja. Ja. En de eerste clubs staan al in de rij. Emmen en Go Ahead Eagles haar interesse. Good nice is de rek. Cambuur kent dit seizoen namelijk zonder financiële zwierigheden namaatje. De drieën got toen steen vast aan heel miljoen euro, maar een groep aandeelhouders leent dat bedrag nou aan de club. De verkoop van een aantal certificaten had nog net zo succesvol geweest. En dus is deze actie wel hard nodig. Cambuur moet gewoon de komende jaren de hand op de knip houden en gewoon niet meer uitgeven dan erin. Het is allemaal cliché, maar het blijft gewoon zo. We kunnen gewoon aan al onze verplichtingen voldoen. Dat hebben we gewoon nodig. We willen geen hap-snap-beleid meer voeren. En daar hebben we dit gewoon heel erg bij nodig. Op de najaarsreceptie van Cambuur ga ik bekendmaken dat de club volgend jaar vierde vol met de trainer Alfons Ats. En Ats zelfs die is daar verschrikkelijk enthousiast over. Ja, nou ja, ik bedoel, ik hou me daar op dit moment niet zo mee bezig. Je weet waar je het voor doet. De belangrijkste is de club en ik ben niet belangrijk. Ik ben onderdeel maak ik uit van de organisatie. En je probeert met heel je ziel en zaligheid probeer je daar zo goed mogelijk werk te leveren. En als dat naar iedereen tevredenheid is, waarom zou je dan uit elkaar gaan? Dus geven we ervan uit dat Takom hier het trainersduo Alfons Ats en Henk de Jong is? Dat zou goed kunnen, ja.